Hola amigas, ik hoop je gaan alle een wunderschöne Christmas Weihnachten gehad en zijn ruitem oudet jaar gaan en sterk met God en jaar 2024 gaan. Ik ben zo excited, ik freue mich für 2024. God wat grote dingen doen, ik kan niet zeggen wat God voor die heeft en ik weet ook niet wat hij voor mij heeft, maar één ding weet ik dat ik freue mich met gaan en God heeft something wondervolle draait voor die en voor mij. Ik geloof dat God wat grote dingen doen 2024 en ik bid dat eigenlijk waren ons iedere dag meer handgeven naar God en zeggen, hier zijn ik God en alles wat ik wil is die en die is het wichtigste in mijn leven. So, mir und Gott ein bisschen mitteilen von dit jaar, wo ich alles geleerd heb. Twee wichtige dingen wat Gott mir dit jaar geleerd heeft. En wanneer ik mijn jaar aan een woord beschrijven, dan wordt geloof ik zijn vertrouwen. God vertrouwen. Ik had dit jaar zoveel dingen mist einfach Gott vertrauen. Ich konnte kein proben selbst zu tun, aber da war mir zu schwer. Wenn ich probe selbst zu tun, dat ich verstehe noch gar nicht. Es sind viele Dinge, die ja in meinem Leben gewesen, wie ich Chance für Gott vertrauen oder proben selbst Dinge zu tun. Gott hat mich stark geredet und mich stark gelehrt, den zu vertrauen. Aber waren wenige Dinge, wo ich nicht weiß, wo und was wird noch was changen und was noch was passieren, wo Gott mir sagen, hey, du brauchst das nicht selbst tun. Du brauchst das nicht proben mit deiner eigenen Kraft. Schaffen und tun sein, was du was alle tun. Vertrau mich. Ik ben hier, du kannst me vertrouwen en ik kan niet meer doen als wat du kannst. En er zijn Bibelversen, Bibelversen, wat we reden van ganz God vertrouwen. Ik ben zeer dankbaar dat God me dat geleerd heeft dit jaar. Ik ben dankbaar voor al die situaties die ik ben weer, wat in mijn leven komen en wat ik mis leren God vertrouwen. Ik weet geen dol testimonies vertellen van kleine dingen en grote dingen, wie ik einfach mis God vertrouwen, maar dat wil ik niet hier doen, ik weet later nog mal. Ik wil bloß sagen, dat soort grootste dingen, wat God me dit jaar geleerd heeft, als den vertrouwen. Krijg je met woord, krijg je veel klein, krijg je veel groot. Einfach God zeggen, hey, weet je wat, mir merkt dit schwer, oder dit ding wat ik niet weet, dit was, ik ga doen aan mijn leven. Hier, ik geef die rot, ik loot het los en ik wil die looten met het schaffen. God wordt zich wunderbar bewijzen. Ik denk wat God mir bewijzen dat wird, wanneer ik probeer, zelfs dingen te doen en niet looten God dat übergeben en loslooten en looten God schaffen met dat is de wel. Dan loot ik God niet zijn, wer die zegt, en wer die wel zijn, en wer God is. God is een God, wat die läuft in zijn kinderen. Die läuft in zijn kinderen zo zeer, die wil bloß goud voor die. Die wil het beste voor die. Ik wil me looten van God leven, en ik wil looten God dingen doen in mijn leven, wat die wil doen, en niet proberen dat zelfs te doen. Ik wil God looten, den dad zijn, wat die wil zijn voor mij. Man, ik moet zeggen, ik love God. Ik love God voor wat hij deed en voor wie hij is. Ik doe niet God bloß leiden wat hij zal dingen doen voor mij. God is einfach bloß het beste wat in mijn leven passiert is. En dat tweede ding is love. God zijn love einfach nog wie diep ik kan geleerd. En bij mij weer bloß allemaal hier aan kop. Ik wist dat God love me leven, maar ik wil never aan mijn hart naar gaan. En dat is een ding wat God me dit jaar ook openbaren is. Dat den zijn love, die ging van hier ging de aanhouden. Einfach bloß mal met een hart gaan leven en weten dat God love me. Krijg dan wat passiert, krijg dan wat in mijn leven wat passiert en wat passiert is, die wordt me allemaal leven. Krijg dan wat zeggen ik den wil doen, die wordt me leven. Ik wil niet zeggen dat ik den nu wel wil doen. Ik wil niet dingen doen wat God wil doen en wat God niet gevonden doen. Wanneer ik God leven doe met mijn ganze hart, dan wil ik niet mal dingen doen wat ik weet wat den wil doen. Maar allemaal waar doe ik. Ik ben een mens en ik ben niet perfect, maar met God zijn kracht kan ik iedere dag maar zo worden als Jezus en wenn je dingen doen wat God niet gevonden doen. En ik kan wel een commentaar schrijven wel je jaar was of wanneer ik wist kan dit jaar en een woord beschrijven wat het wordt zijn. Ik ga een vers wat ik wel aan smelt me aan en wat mijn vers is en 2024 gaan. Dat is voor mij welcher vers we gaan een stukje 3, ik weet niet nou wie ik den lezen deed, maar eens zo hoor ik. En ik dacht dat het wordt als een van een vers 2023 ging looten en 2024 gaan. En dit is in Jesaja 43 vers 18 tot 19. Maar denk niet bloß aan dat wat gewas is en red niet bloß van dat wat wir. Willst nu waar ik wat niet doen, dat champ al über deel. Als je dat niet klaar, ik merk een weg door de wildernis en rivers en dat 3 jaar al rond. Waar we wat in 2023 passiert is, al die dingen wat ons niet abgehen doen. Waar we bloß dat goud behouden en de andere dingen alle hingen aan te doen. En verder wegkijken wat God voor 2024 heeft. En ik wil liever smelt meer aan. God dit jaar zieken, God zijn jegen wird zieken, dus naar Himmel haas. En einfach ganz alles handgeven voor God. God wil niet die bloß onzinnig, God wil die de ganze Weg hier.
En God merken waar aan de wildnis. En dat 3 loont. Al loont. Wat niet meer vruchtbaar wordt. Wat gaat een weg meer. Ja, dat is wat ik wil zeggen van een beetje van waar mijn joie was. Vielleicht je dat een beetje lyrisch ben. Ik ben hier mijn koor en dat drink en dat like op de dag op. So, I'm sorry. Ik hoop je kan wegen verstaan wat ik zeggen wil. Ik wens je alle rouwet niet jaar. Waar we dat met God hopen aangaan. En wanneer we spreken, zal ik deze video een like geven en die subscribing. Dat die van die YouTube dat die weten doen, waar we een nieuwe video gaan. Ik spreek God zijn zegen over die en God zijn life.